We hebben vandaag één inspreker bij agenda punt 6, strategisch huisvestingsplan Sport en Bewegen. En dat is Bart de Ruiter namens Buurtleven, Plein en Welzijn. Vandaag staat het belangrijke strategisch huisvestingsplan Sport en Bewegen op de agenda. De stad moet in beweging komen en hier moeten we beginnen met de jeugd die blijkens alle onderzoeken, zeker sinds corona, er niet goed voor staat. De mate waarin kinderen bewegen is mede bepalend voor beweeggedrag in hun verdere leven. En samen bewegen is niet alleen goed voor hun gezondheid, maar ook goed voor de noodzakelijke onderlinge begrip, sociale cohesie en veiligheid in een buurt. Een noodzakelijk uitgangspunt hiervoor is dat de jeugd laagdrempelig leert sporten en bewegen om de hoek in buurtvriendelijke, beweegvriendelijke openbare ruimte. En een plan moet niet alleen een plan op papier zijn, maar ook het echt ademen in de praktijk. En ik wil dat de gemeente dit gaat ademen. Zelf zijn we nu met de buurt aan het strijden tegen uw gemeente voor het behoud van een 35 jaar oude voetbalkooi in Oud-West. Deze kwestie is ruim aan de orde geweest in de media. En deze strijd gaat niet alleen over onze eigen voetbalkooi, maar ook over alle andere speelvoorzieningen in onze buurt die afgelopen 5 jaar zijn beperkt. Ik noem Albertink Tuinstraat, de voetbalkooi bij de Kinkerschool en heel veel openbare vlakten zijn verheuveld om het spelen onmogelijk te maken. Vanwege enkele veel klagende ouderen die eromheen wonen. West staat ook in uw plan laag in de bewegingsindex. En spelende en sportende kinderen zijn aangeschoten wild in mijn wijk. En echt als ware speeltuinvluchtelingen worden ze gedwongen zich te verplaatsen naar weer een volgende speelvoorziening, waar weer het hele riedeltje opnieuw gebeurt. En worden speelvoorzieningen afgeschaald. Een heel domino-effect, wat ik als vader zeer betreur, treedt op van speelvoorziening die wordt beperkt, gehalveerd naar de volgende, naar de volgende. Bij onze voetbalkooi heeft de gemeente zonder medeweten van de buurt actief met enkele klagers de kaders van een geluidsonderzoek zo vastgesteld, uitdrukkelijk zonder rekening gehouden met het Amsterdams geluidsbeleid, het sport- en beweegbeleid en bestemmingsplan, dat de stemgeluid van overdag spelende kinderen, haal ik, in een erkende speelvoorziening als onrechtmatig geluidshinder kon worden bestempeld.
Op basis van deze harde conclusie heeft het stadsdeel met een beperkte politieke meerderheid, dat moet ik wel herhalen, maar met veel weerstand van de buurt besloten tot halvering van een voetbalkooi, terwijl vaststaat, en dat vind ik ook belangrijk, dat dit geen of hooguit een beperkt geluidseffect sorteert. Nog 1 minuut. Ja, de voorzieningenrechter heeft dit ook aangegeven, heeft er vraagtekens bij geplaatst bij de normering en de evenredigheid van dit besluit. Ik hoop namens mijn buurt dat de gemeente gaat staan voor behoud van speelvoorzieningen en de geluidsnormen zo vaststelt dat kinderen kunnen bewegen. En het is niet de bedoeling dat een bierdrinkend persoon op een horecaterras beter wordt beschermd dan een spelend kind. En ik pleit ervoor dat dit op centraal gemeentelijk niveau wordt geborgd en besluitvorming plaatsvindt. En ik roep ook de wethouder op om de verdere behandeling en zo nodig mediation rond het besluit rond onze voetbalkooi ter hand te nemen en niet langer weg te kijken. Uw mooie plan verdient een geloofwaardige proportionele uitvoering in de praktijk. Het domino-effect moet hier worden gestopt. Ik rond af met een paar laatste zinnen. In de krant van de afgelopen week viel mij op dat bij de geluidsklachten richting poptempel Paradiso, onze prachtige poptempel waar ik ook geregeld kom, de gemeente schouder aan schouder staat met Paradiso om haar cultureel erfgoed te beschermen. Verdienen de gezondheid van de kinderen niet dezelfde bescherming van hun equivalent van Paradiso, de speelvoorziening om de hoek? En daar pleit ik voor vandaag, dat de gemeente ook gaat staan voor kinderen en speelvoorziening en schouder aan schouder staan met de kinderen. Want het is echt een probleem dat van domino, van domino, van domino. En het wordt tijd dat de dominosteentjes worden gestopt. En dat stopt bij ons plein. En ik roep u op, wethouder Mbarki, om hier uw rol te pakken. Ik kom zelf uit Amsterdam-West en ik herken uw verhaal volledig. Mijn vraag is: in hoeverre zijn de jeugdigen of de jongeren of diens ouders ook betrokken bij de besluitvorming van onder andere het halveren van voetbalkooi? Nou, ze zijn eigenlijk pas betrokken geweest in een achterstandssituatie. Eigenlijk is de gemeente aan de gang gegaan, 1-op-1 met een paar klagers, om het geluidsonderzoek zo vast te stellen. En u weet hoe het in de politiek gaat. Als er eenmaal een rapport ligt met hele harde conclusies, dan zeggen de politici vervolgens: we moeten ingrijpen. Maar het Amsterdams geluidsbeleid is eigenlijk: we hebben een bruisende stad. S'avonds, je kunt alleen nachtrust hebben. Daar kun je vanuit uitgaan. En overdag moeten mensen kunnen spelen op een plein. Maar wat hier gebeurd is, is dat de gemeente heeft gezegd, of de ambtenaren in kwestie: we passen het geluidsbeleid toe uit de provincie. Dat er als er 7 piekmomenten op een dag zijn, dat er ernstige geluidshinder is. Nou, als kinderen aan het spelen zijn overdag, treedt dat op. Nou, als je dat dan, dat je dan niet het Amsterdams beleid toepast, en ook het bewegingsbeleid niet toepast, leidt dat tot die conclusie. En dat er 's avonds die kooi moet worden gesloten, dat begrijp ik, want de nachtrust is heel belangrijk. Maar een rustige kant aan een huis is wat we hier van elkaar mogen verwachten. En ik denk dat we een gedachteswitch moeten maken met z'n allen. Dat als je kinderen beperkt in het spelen, dan loopt de maatschappelijke schade enorm op. Kinderen bewegen niet goed, dus dat levert weer meer maatschappelijke kosten op. En daarnaast is er ook nog de veiligheid van een plein staat in het geding. Want er is geen sociale controle meer. En wat gaan de jongeren dan doen? Dus je wil eigenlijk iedereen bij elkaar houden. En ik denk dat het heel belangrijk is als gemeente dat we met elkaar willen, samen, sterk, schouder aan schouder. We moeten elkaar leren begrijpen. En waar kun je met elkaar leren begrijpen? Op een plein. Want op internet zit iedereen in zijn eigen koker. En op een plein ontmoet je elkaar. Waarom zouden we dat beperken met z'n allen? Nou, zijn er geen andere mogelijkheden voor oplossing? Coaching bij de kinderen of andere technische hulpmiddelen te gebruiken? Ja, dat is een van de. Dank u wel voor uw vraag. Dat is ook een van de kritiekpunten van de rechter, die 28 november vonnis heeft gewezen. Waar is de evenredigheid in het verhaal? Want dit is natuurlijk best wel een nucleaire optie om eigenlijk meteen te halveren. En dat heeft ook de kinderombudsman gezegd: van kijk naar de evenredigheid. Maar de gemeente houdt eigenlijk voet bij stuk. Die zegt eigenlijk, of het stadsdeel houdt voet bij stuk. Die zegt eigenlijk: we hebben nu een besluit genomen en we zetten de vlag in het midden. Maar als je bij elke situatie. De mensen die overlast ervaren, die hoeven helemaal geen offer te doen verder. Eigenlijk de enigen die offer hier maken zijn kinderen. Maar als je overal dezelfde methodiek toepast, er klagen mensen, want die gaan heel veel klagen. En er spelen kinderen en we gaan alle speelvoorzieningen halveren. Dan is uiteindelijk, dat is het domino-effect waar ik het over heb, dan halveert alles. En dan gaan de kinderen die op één plek spelen, gaan weer naar een andere plek toe. Dat is waar de speeltuinvluchtelingen waar ik aan refereerde. En dan creëer je dus eigenlijk een probleem en dan moeten we allemaal aan de randen van de stad gaan voetballen in dure sportverenigingen. En dan moeten daar weer subsidies voor komen. Terwijl dit is eigenlijk de goedkoopste oplossing. Levert sociale cohesie op, levert veiligheid op. Ja, het is eigenlijk een cadeautje wat je eigenlijk moet uitpakken. Maar ja, als je het cadeautje weggooit, dan heb je geen cadeautje.